In een teamsporten is van groot belang voor de toekomst voor de maatschappij eigenlijk. Dat ik geen sportverslaghouder ben, dat is geen ijs. Maar als ik per toeval bij een wedstrijd van LDODK leer door oefenen de korfbalsport ben, viel ik, hier gebeurt iets. Hier luidt een prachtig verhaal van een familieclub die stappen zet naar groter, beter, professioneler. En korfbal, die ik van alle kanten, dat is de sport van de toekomst. Er hing het wat in de loft bij LDODK. Het wordt alsmaar drokker bij de korfbalwedstrijden op Gediek. De sportieve ambities binnen Grut zullen de beste van het land worden. De nijbouw zit op het punt van begin. En deze teamsport van mooie en fraaie groeit. Hoe kan dat? Ik volg je dat al hier van binnenuit. Het korfbal naar een hoger niveau brengen, dat is wat ze willen hier bij LDODK. Maar kan dat zonder dat je dat familiegevoel van de club kwijtraakt? En wat is daar dan alweer van nodig? In deze eerste aflevering Moertje Gauke, de super enthousiaste vastzitter van dit LDODK. Het is dan maart en oh, wat ben ze dicht bij die finale. De beste van het land worden. Voordat er echt spelen worden kan, moet alle keren de zeel helemaal opgebouwd worden. Alle kabels uitrollen, tribunes naar binnen sjouwen, del zetten, reclameborden. Maar ze binnen optuin, want dit is de laatste keer. Denken ze dan nog. Aanst maar het nieuwe seizoen, dat in oktober begint, in de hal kleer. Denken ze dan nog. Gauke de Vries is tredjenier vastzitter. Eigenlijk zou elk band een teamsport maken. Want dan begrijpen zeg maar, hoe het werkt om in een team te werken. En om voor een vrienden te korfballen. En dat er vrijwilligerswerk die worden maakt. Onze jeugdleden in de A's en in de B's binnen verplicht om dingen te doen voor de club. Is het fluitje, is het stukje marketing. Maar je eigenlijk zelf kiezen waar ze goed in binnen. Dat is belangrijk, maar er moet wel wat gebeuren. En daar mijn leerst zelf verschrikkelijk vol. En dan wist eigenlijk uit het individualisme, waar we natuurlijk wel wat met elkaar in hebben, wist uithalen. En dan mag samen iets bereiken. Is het in de sport of is het in het vrijwilligerswerk, maakt het net zoveel uit. Maar om in een club te wezen, in een team te spelen, is verschrikkelijk belangrijk voor de toekomst. Ik zorg altijd wel naar ik zelf een bedrijf. Ik zorg wel naar de cv's wat die meesten dienen hebben. En daarmee kerst echt verschillend zijn. Ik neem heus wel meesten aan die ik wel individuele sporten dienen heb. Maar dat is juist wel verschil. Meesten in een team en dan bij voorkeur in de korfbalsport, want dan kan ik dan met man en vrouwen werken. Want dat is natuurlijk wat hier gebeurt. Dat is juist waarom in het werk. Wat is dan op de werkvloer? Nou, hoe je met elkaar omgaan. Hoe de man reageren kan, hoe de vrouw reageren kan. Ze weten van elkaar, omdat ze sporten, hoe dat werkt. Nou ja, dat is natuurlijk in het bedrijf precies hetzelfde. De zeel is klaar. De eerste jeugdteams binnen intussen met waarom van een uitwedstrijd. Er zitten lekker onder de patat in wat dan nog de minuscule kantine is. De Wutteljieren praat en dienen over de nijbouw van het sportcomplex Quattersweg. En dat is een belangrijke stap in de ontwikkeling van LDODK. Die is voor heel Gediek verschrikkelijk belangrijk. Voor mensen die bij elkaar komen. Het is natuurlijk een heel sociaal gebeuren. We krijgen de mooiste korfbalsporthal van Nederland. Dat waar ik wel te zeggen. En wij ben de korfbalclub met de meeste supporters en met de grootste businessclub. Dus ja, dan is dat wel mooi dat ze het eerst al je voor elkaar hasteren. Maar buiten dat is het natuurlijk voor alle sport heel belangrijk dat we dat je met elkaar onderbrengen kunnen. Oh, nou ja, komt jongen langs daarna? Nee, naar de tweede. Rest het nou, jongen? Gauke gaat voor de wedstrijd met een paar ondernemers te borrelen. Ik de businessclub groeit. Is het drogedij wit? Oh, is het drogedij? Ja. Er wordt vooral enthousiast praat over de kans op de finale in Ahoy. Hij heeft dat sjaal besteld van Ahoy, ja. En toch, dan moet ik vaak een soort uitlijn worden als het gaat over korfbal.
Gauke bloot enthousiast het verhaal vertellen. Wist dat, hè? Kom je wel nog zien? Echt leuk, hè? Dat is een best van het leven. Alles wat ik doe, wil ik graag winnen. En de beste wezen. Mij de club, hè? Net voor mezelf, maar mij zijn allen. En we hebben het nou bereikt. En ik vind het heel mooi wat we mij zijn allen bereikt hebben. Ik vind dat de LJDK nou wel een beetje vergelijken kerst met Cambuur, Heerenveen, Flyers, de volleybal in Snits. Dat niveau, Ares. Hè? Nou, dat wie net zo en die stap hebben we nog zet. Maar daar heb natuurlijk dan ik een kampioenschap bij. Dat zou geweldig wezen. Ja. Is er ook een risico dat de meesten op A-jekje uiteindelijk, omdat het dan te professioneel wordt, dat er dan te grote afstand komt? Ja, natuurlijk is dat risico er. En dat is ook wel waar we mee bezig zijn. Om te zien van oké, we willen een volgende stap. Maar we willen spelers wel belutsen houden binnen de club. Hè. Dus we moeten wel wat rond doen voor de club. Zodat de leden ik zeggen van we zijn wel in je vereniging met elkaar. We hebben net een aparte stichting. We zijn in een vereniging, met z'n allen. Dat is best wel soms wel ingewikkeld. Maar ik ben er wel van overtuigd dat het net soms wel kan. We hebben vrijwilligers die de topsporters helpen. Maar de topsporters zorgen voor aantrekkingskracht naar de jeugd bijvoorbeeld. Of naar je vrijwilligers. Want wij kunnen wel vrijwilligers krijgen omdat we het zo'n mooie, gezellige sfeer hebben om de wedstrijd en na de wedstrijd te hebben. Henk, dat ben ik wel op de De eerste play-offs, sinds maar de hele finale, is thuis tegen DVO, een dreamfinale. De spelers komen tegelijk met het publiek de hal binnen en je vieren dat elke een de zin in had en vol vertrouwen is dat die finale helle wordt. Maar goed 1500 bezoekers is er geen parkeerplek meer te vinden. Wat oors de yogasale is maar wedstrijden de businessclub. Ik hier is de Ronde Lieds. In wat voor facetten vind je dat DVO verder is dan LJDK? Ik denk dat wij misschien nog meer ervaring hebben in dit soort wedstrijden. Hallo! Daar is ze weer. Nee! Jongen, nou, daar zijn jullie weer, hè? Het is van jou voor de eerste hier, toch? Of niet? Anders is het maar heel klein. Zoek gauw een plekje. Ja, ik denk dat we hier gaan staan. Oh, daar staan. Maar dat is al bijna vol, hoor. Dat gaat niet meer. Dat is wel man bij. Ja, dat wel, hoor. Is het eerst, hè? Ja, dat ga mij. Ja, zo bedankt dat we zo via bent. Ja, precies. Wat willen we dan, hè? Nee. Nee, jongen. Het is super spannend, zelfs voor een leek als ik. LJDK komt zelfs even vast te staan. Spietig genoeg verliest LJDK. Mooi 14-16. En in die finale uitzicht. De teleurstelling is grut. Helemaal niet. Wij hebben nou, ik ben al 5-6 keer play-offs spelen. Eén keer daarvan had ik zo'n goed gevoel, maar toen kwam corona. Dus, en nu heb ik het goed gevoel weer. Ik denk, nou maar het baren, nou maar het wezen. En ja, dat hong ik in de lucht. En het hier kent, maar het kwam krek was. De ziel maat ik voortendagelijks weer afbrutsen worden. Harry, weet je? En dan begint de night-sit. Dat weten wij, ja. Als dan een hal vol haast met 1200 of 1500 supporters. Daarvan bloedt zo 400 mensen. Ik hing hier naar de wedstrijd. De ondernemers hingen, de supporters hingen. En letterlijk komt het al bij elkaar. Er zijn pakers en beppers. Er zijn Ben. Er zijn Heiden en Mem. Het mooie vind ik altijd als voorbeeld is dat een pakers is dat mij zijn paken een biertje zitten drinken aan de bar. Hè? In een bomvolle kantine werd live muziek spelen wordt. Dus dat is altijd mooi om te zien. En als het nijsoer het net heljen van de finale dan het iers goed en wol verwerken is, komt er nog meer min nijs voor de club.
daar is natuurlijk de enorme teleurstelling. Want wij verwachten dat we komende winter een nieuwe sporthal, een nieuwe ruimte waar we met elkaar zitten gewoon. Het hebben we nog, het wordt nog een jaar uitgesteld.